Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Starter. Gasterij Magnifiek uit Kolm. Wij als team Magnifiek zijn vereerd met de nominatie van Starter voor het jaar. Bedankt voor het vertrouwen in ons. Om te winnen hebben we je stem hard nodig. Wij zijn een jong, succesvol bedrijf met een uniek concept. 's Morgens zijn we een brasserie en 's avonds een restaurant. Ons kundig, vriendelijk en gastvrij team staat altijd voor iedereen klaar om je een onvergetelijke avond te bezorgen. Dus jong of oud, wil je blijven genieten van Magnifiek? Stem dan op ons en maak ons uniek. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Starter. InStyle Makelaardij uit Buitenpost. Mijn naam is Nienke Kloosterman, makelaar van InStyle Makelaardij sinds maart 2016 hier in Buitenpost. Ik hou me bezig met het verkoopje en aankoopje van woningen hier in de regio. Dit doen we door styling, dit doen we door het maximale inzet van social media en daardoor proberen we, en doe ik mijn best, de woning zo goed mogelijk te verkopen. Een hele jonge, frisse onderneming hier in Buitenpost. Dus stem op InStyle Makelaardij. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Starter. Stadshap uit Dokkum. Nou, levenmeesting heel simpel. Wij met 2 jonge ondernemers komen hier uit Dokkum. We willen van uw Dokkum heel Noord-Nederland veroveren je met onze heerlijke maaltijden. En we hebben je steun nodig. We hebben een enorme binding hier met de regio. We werken samen met ondernemers uit de regio. Daarnaast zijn we heel duurzaam bezig, vooruitstrevend. Dus wij hebben je steun gewoon enorm nodig. Dus daarom stem op ons en stem op Stadshap Dokkum. Verrassend dichtbij. RTV